Welkom terug bij Studio TVL. Vorige week werd er bij To Be The Ultimate Dance Battle uitgevochten. En team Rinus streed tegen team Isabel. En laat het net lukken dat daar 2 Limburgers in meedansen. En dat zijn, even kijken, Stefano en Chantal. En ze zijn hier bij ons. Welkom. Hallo. Zeg, jullie hebben wel een ongelooflijk spannend weekend achter de rug, hè? Vertel eens. Ja, zeker. Ja, voor Team Rinus was sowieso heel veel druk. Waarom? Waarom? We hebben 3 keer gebatteld. Dus we hebben 3 keer een verschillende battle uit Moeten gebracht. vechten? Ja, Ja. moeten vechten. Dus maar ook die laatste week was heel druk met 3 verschillende stijlen. Ja. En ook voor ons hip-hop, again. Dus, Ja, dat was bij ons van hetzelfde. Ja. Wel, we gaan even het geheugen opfrissen voor de mensen die het niet gezien hebben. Oei. De winnaar van de Ultimate Dance Battle 2011. Het team dat vanavond heeft gewonnen Oh, spannend. is... Team Isabel! Ja, Stefano, jij zat in dat team Isabel, dus je hebt gewonnen. Ja. Wat gaat er dan door je heen als je dit ziet? Want het is de eerste keer dat je het ziet, hè? Ja, dit is de eerste keer dat ik het zie. Wat gaat er door je heen? Van alles en nog wat. Wow, mooi. Je denkt gewoon, sowieso, het was de laatste week, dus Emotioneel? ja, het was heel emotioneel. Ja. Ja, echt waar. Ja, dat is gewoon leuk om zoiets mee te maken. En ook al waren we tweede geworden, dan was het nog emotioneel en nog heel... Ja, want jij bent tweede geworden met je team Rinus. Ja. Vond je het jammer? Kijk. Nee, liefde kijk, in de we studio. zijn professioneel, Ja. dansers en alles. Dus voor ons, we zijn zo begonnen met klassieke stijl. Dus voor ons, dat was niet een commerciële nee. stijl. Sowieso zo'n beetje die underdogs. Ja. Maar dus toch de finale, Ja. dat is voor, Mooi, was hè? voor ons. Mooi. En, Dat is fantastisch. Zeg, Stefano, hebben jullie nog veel kunnen bijleren als danser eigenlijk? Ja, tuurlijk. Ja? Je leert de hele tijd bij. Nieuwe mensen, nieuwe choreografen, nieuwe choreografieën. Ja. Totaal andere stijlen weer. Een heel nieuw concept. Hè. Het is Ja, niet meer het is anders dan So You Think You Can Dance helemaal natuurlijk. anders. Je bent met 5. Ja, Dus, en het moet gelijk zijn. Hè. voilà. Want jullie hebben dus niet de mogelijkheid om het alleen uit te vechten. Jullie moeten Nee. altijd in teamverband sterk staan. Ja. Hè? Daar gaat de wedstrijd Ja, eigenlijk daar rond. gaat Hè? het heel hard om. En dat hebben jullie goed gedaan, want jullie zijn dan uiteindelijk de winnaar geworden. Chantal, jij was de tegenstander van Stefano. ja. Maar jullie zeggen net, ja, we zijn professioneel. Maar was er zo niet een tikkeltje concurrentie? Maar ja, ik denk dat die concurrentie is sowieso een beetje altijd daar. Maar er is niet een concurrentie, een negatieve Nee. concurrentie. Nee. Het is een heel positieve concurrentie. Yes. Of elke dag, elke week beter doen. Elke week iets anders te brengen op Ja. tv. Dus ja, ik vond het fantastisch, die finale gedaan met Team Isabel. Ja. Ja. Want dit is jullie stukje van Team Rinus, Ja. hè, wat we nu zien. Ja. Superleuk. Blip-hop? Blip-hop, een nieuwe stijl hè, Ja. van Rinus Sprong. Ja. Ja, dat was heel leuk. heel leuk om te doen, want ja, die gebruik van de tutu. En dit was een ook wel heel holiday. emotioneel, hè? Ja, dat was voor Rinus' mama gedanst. Dus heel emotioneel. Ook die eindepositie van die 5 mensen samen, die verschillende kleuren. En ja, dat was geweldig. Dat was Ja. heel veel emotie in dit stuk. Wat ik mij soms afvraag, jullie zullen wel een relatie hebben of niet, maar dansers zijn wel allemaal heel fysiek met elkaar. Kunnen partners daar dan goed mee om? Ik denk dat Ja, want jullie zitten constant aan elkaar. Ja, maar en- ja, kijk, dat is dans. En ik moet eerlijk zeggen, ik doe dat ook met mijn mama of zo. Ik knuffel mijn mama ook en ik geef mijn mama ook een kus. En Ja. voor mij is dat niet meer dan normaal. Maar ik denk ook, wij zijn daar ook een beetje in opgegroeid. Hè? Ja. Ja. En we hebben alle 2 dansschool gedaan. Ja. Je zit daar al lang mee bezig. Heel veel pas de deux. Pas de deux. Ja. Dus, Dus het is samen niet met meer een dan man. normaal dat je soms... Voilà. Zeg, Chantal, wat vond jij van Stefano als danser? Hij is een Oei. geweldige danser. En, ik hou ook van die stijl, want ik zie die klassieke geschoolde danser, maar ik zie ook een heel
We hebben enkele beeldjes van Stefano die aan het dansen is. Dan kunnen de mensen die het nog niet gezien hebben ook eens kijken. Ik hoor net dat er toch geen beelden zijn. Maar, Oei. maar ga verder, want het is wel een klassiek geschoolde zanger, of danser liever. Danser, ja. Maar je hebt wel zoveel uit je hoed getoverd. Onvoorstelbaar eigenlijk, hè, wat je allemaal gedaan hebt. Ik denk het, ik weet het niet. Gewoon altijd hard werken. Ja. En het is een soort... Ik noem het een soort van acteren. Het is... Ja, Je dat is hebt waar. dan Latin, dan hip-hop. Maar je moet het wel in je lichaam hebben. Tuurlijk, maar ja, dat is het acteren, denk ik. Ja, je moet het ook voelen, hè? Ja, je moet het gewoon voelen. Een heel ook, sensibiliteit hebben, ik denk. Voor als- een ander ding. Het is Ja. hetzelfde met jullie. Allee, ik bedoel, wij hebben allemaal, anders zaten we ook niet samen. En de ja. finale, het is gewoon de juiste sfeer van de dans Die moet kloppen. benutten Ja. of Ja. Heel mooi. omarmen. Ik ben alleszins heel blij dat jullie er zijn. Trouwens, Chantal, proficiat met je Nederlands, want jij bent eigenlijk een Italiaanse, hè? Dankjewel, yes. Ja? Ik ben in Rome geboren, dus ik ben nu in Nederland sinds 4 jaar, 5 jaar. Dus mijn Nederlands is een heel moeilijk taal. Maar het klinkt fantastisch. Dankjewel. Ja. Een beetje met de Limburger ook accent, Ja. hè? Ja, toch wel, maar dat moet, hè? Echt. Iedereen moet een beetje een Limburg accent hebben. Zeg, je hebt ook een t-shirt meegebracht, laat eens kijken. Ja, kijk, voor jou. Voor voor mij TV zelfs? Limburg en voor jou. Ah, kijk, Team Team Rinus. Rinus, Ja. Dankjewel. Roos. Voilà, heel Power. fijn. Past goed bij ons decor. Hè? Ja. Chantal, Stefano, dankjewel dat jullie er waren. Ga nog eventjes naar buiten, want we hebben een rodeo-stier Ja, staan. hey, daar gaan we op. Maar ik weet niet of dat uw rok dat aan kan. Oh. Maar toch, ik heb doen nog we wel een broekje liggen. Maar Voilà. ja, waarom niet? Heel goed, dus wij gaan elkaar zo meteen buiten zien op de rodeo-stier. Ja, echt. En de stier achter mij, die zal er ook zijn, hè? Ja, uiteraard. Voilà. Ik heb die jongens een keer gehoord en ik vond ze zo fantastisch met Ja. het Limburgse volkslied. En ze hebben natuurlijk een geweldige song wat heet Rodeo. Voilà, inderdaad, dus zodoende. ideaal. Ideaal voor ons. Zeg, we hebben hier nog de 2 dansers bij ons staan. Misschien dat ze een keertje kunnen rodeo rijden. Graag, Dat je graag. ondertussen wat tips kan geven. Twee wat ze- zulke fysieke mensen moeten dat toch goed gaan kunnen. hè? Voilà. Ik Stefano, dacht zullen we het bij wel. jou beginnen? Ja, Heb je dat nooit gedaan? ik heb het nog nooit gedaan. Nee. Maar voor alles is een eerste keer, hè? Ja. Oké, ik zou zeggen, ga op het kussen. Niet te wild, hè? Heel goed. Langs deze kant erop. 1, 2, hup. Normaal stijg je aan de andere kant op, maar dat is niet erg, het is maar een stier. Voilà. Pak uw linkerhand maar vast, uw rechterarm omhoog. Ah, wel, en daar komt hij, hè. Heren, Daar Louis, gaan we, hè. Louis. En goed meebewegen. Klem u maar vast met uw benen. Stefano, jij bent wel wilder gewend, hè? Ja, mooi om te zien zo, hè? Ik heb het idee dat je het ook nog fijn vindt. Ik denk ook wel dat hij het fijn vindt. Jawel. Daar komt hij. Arm in de lucht. Arm in de lucht, zo ja. Ik heb sowieso wel. Hij doet het goed. Het doet blijkbaar pijn voor mannen, meer dan voor vrouwen misschien. Waarschijnlijk. Ik ruip er niet op. Nee. Ik ben ook nog aan het denken. Nee, Misschien het is dat geen we- probleem. Misschien dat Chantal even... Het gevaar Even is erop- toch, als je met 2 handen vastpakt, dan kom je te dicht voor bij de knop te zitten. Voilà. Allee. Oké. We gaan Chantal... Wil jij er misschien ook eventjes... Ja, We gaan Chantal er ook eventjes op laten, hè? Voilà. Sorry? Heel goed. Team Isabel. We gaan kijken of Chantal het even goed doet als Stefano. Ik hè? vind wel dat we een klein applausje moeten geven voor die man. Hè. Ze hebben het goed gedaan tot nu toe. Hè. Ja, heel goed. En zo'n Gaat dappere dat gaan vrouw met het erop. kleedje natuurlijk, want het is... Moeten we omdraaien? Daar gaan we. Ik ben heel benieuwd. Chantal, Ja. linkerhand vast. Daar gaan we. Linkerhand En draaien. vast. Rechterarm in de lucht. Doe maar. Niet te wild. Oké. Ja, het is hier ongelooflijk gezellig. Dus we gaan hier nog eventjes rodeo blijven rijden. Cynthia is er natuurlijk maandag weer met een nieuwe Studio TVL. En ze leert acteur Steven Boen kennen, oftewel Jens, uit even kijken, de telenovelle Ella. Dus zeker kijken vrijdag of maandag. En ook Macho Man, de schrik van Bilze, komt bij ons in de studio. En ik ga gewoon nog eventjes op het kussen zitten. Ja. Voilà. En ik mag niet vallen, want ik heb mijn microfoon en alles bij. Ik zou zeggen, zeker kijken, want maandag komt Sabine Diels ook. En zij komt voor de muziek zorgen. Dus tot maandag. Bye bye. Hop, hop. Hop, hop, hop.